Dus ik heb mijn mooie bolide. Die heb je weer parkeerd. Het is weer vreed. Het is weer tijd voor Noorderwien Live. Dit is niet voor publicatie geschikt, hè? Heb je er een beetje zin in? Ja! Slayer! Pascal. Dat best die verteerd dan, hè? Ja, klopt. Wat is die eerste indruk van Noorderwien Live? Kom maar niet wel. Nog een stoel erbij. Ja, dan zit ze hier achter. Ik kan Dirk nog wel even de pip. Johin de Mop. Nee. Oh, Joop in de baas. Joop in de baas. Deze vrouw in de dier. We gaan alleen maar vrouwen, ja. Dus hij heeft niks te zeggen. Nee, hè? Nee. Klaar voor Willem? Misschien is mijn cijfers in het café. Is het wel? Ja, ik ken hem wel. To bring some information out, ja. De bol nog even bespreken? Ja, we zijn aan het voorbereiden voor de volgende nummer, dus voor de next song. Ja, en hij is niet geweest op repetitie. Eigenlijk had hij mee moeten doen. ja, maar ik heb even een kindje, maar volgende keer. Volgende keer, ja, sta ik hier ook. Ja, we hebben nou het eerste jaar horen hangen. Zweken zitten lekker in. Het is wel even wennen, maar al die clips. Ja, dat ben we net wend. Dus nou een leuke gelegenheid om even te vertellen dat 1 oktober Adrie de Boer en ik voor het laatst dit hier op stap gingen. En dat is maar de bus. En al rijdende krijgen mensen 12 uur lang muziek en cabaret en theater te jaren. Dat is dus 1 oktober, dus op een snelheid om 3 uur geven we voort. En er kunnen nog mensen bij. Dank jullie wel! Bolivar, dat kan je niet krijgen! Dat kan je niet krijgen! Dank jullie wel! Wij gaan je volgen over de hele wereld. Dank jullie wel! In ons hart. Dat voelt goed! CD jongens, ik krijg een vette CD. Ja, dit is echt leuk. Ja, van Indolooi. Ja. En de release party is in oktober en in 20 oktober in België. It's a party here. Hey. En welkom bij het tweede paddelwerk van Noorderwien Live. Aas is mijn optreden van een geweldig koor. Ze staan hier ook klaar. Let hem even een lied stukje hier. Blaf die deed je zo net inderdaad, toch? Nee, Better Place. Ja, die gaat die soundcheck 2 hebben. Zo net inderdaad. Nee, super. Pascal heeft het al in de macht, hè? Oh, dat hopen we al hier. Ja? Dit is de verste bankzitter hier. Ja. Ja. Die zit altijd in hetzelfde hoekje. Bijna wel. Wij gaan eerst even naar het NOS Journaal en dan ben wij er weer. Grauw dadelijks. Ik denk net dat wij het loven mee. Nee jongen. Hartstikke bedankt. We hebben contact. Succes. Alles welkom. Kom op. Vond ik wel weer goed. Zeewo. Even op camera. Hoe is het? Goed. Ja? Ja, best. Ja, wat doe je? Film je? Het is net achter de bar, joh. Nee, dat hebben we net ontdekt. Nee. Dus dan moet het massaal. En dan komt dit al hier op Facebook. Oh jee, dit toch net al op. Ja, dit ook. Ja. De Zivo. Hi. Hey. Dat is leuk, dat is heel leuk. Ja? Ja, dat is wat gaaf. Na je nummers? Ja. Dus speciaal heel nieuw. van Willem. Ja. Tussen alle babydrukte erop. Ja. Ja? Als hij even stil was, ging hij even schrijven. Ja. Serieus? Ja, want hoe oud is het? 8 maandjes pas. Oh, dat is... Nog niet eens 8 maanden. Ja. Zo. Ja. Dus drok leven. Ja, maar leuk hoor. Ja, je hebt horen man. Zij ben een beetje gek in de kop. Dat heet ze dan vaak, hè? Slapeloze nachten. Sliepeloze nachten. Mooi werk, Dirk. Mooi werk, Dirk. Ja.
Zie je, hebben de huisfotografen. Ja. Hey. Het is hier echt gezellig, hè? Ja, dit is de place to be. Ja. Daar in die studio, daar is gewoon helemaal niks om, maar hier is het gezellig. Het jonkje wel wat, hij heeft zo'n poekeletje naar Nee, dit is... ja, jawel, je begint een beetje rood te kleuren. Dit is van hoe heet dat? Arjen. Oh, ja. Wat ben ik al lang? Ja, ik zeg, de hem. Oh jee. Hij stond hier een skatelit en Arjen? Nee, ik kreeg het te krijgen met de ruim van Oude Wieken. Oh. Serieus? Lekker hè? Kan die ook open? Ja. Het is wat, Arjen. Het is hopeloos. Ja. Maar vind je er alles goed? Ik vind het uitstekend. Ja, dan moest je ons weer presenteren. Ja, wat bedankt hè. Hoi. Ja? Zeker. Het nice. Het nice en op de vreed hebben we altijd een soort sport. Oh ja, dat is die ding natuurlijk. Ja, sport is hartstikke leuk. Waar zitten er, vreeg eens om? Ja, waar zitten er? Ja, Chris de Wacht. Chris de Wacht. De eerste laptop-trainer van Friesland, de haartrainer van ONS. En ONS neemt de takkenwieken op Chin, de profs van... Ja, dat maakt mij net vrij. FC Twente. Zeg beest, dat beest. Kist rustig gewoon aan. Ja? Ja. Ik ken poepen? Ja, dat ken ik wel. Neem de tijd. Als er net zakje wil, dan is er dan niks aan de hand. Oké. Hey. Ik heb je wel even wat die zaak is. Nee, best. Come on, baby. Turn yourself around. Come on, baby. Turn yourself around. Playing good. Try to find out, baby. Die doen? Ja. En Facebook hè? Sure. Kijk mooi bijwerken. Ja, zo. Hoe gaan ie? Ja, best. Mooi. Mooie muziek. Ja. Goeie sfeer. Vrede met je. En dit filmpje dat komt uit op Facebook. Dus de horst nou op. Ja, ik ga nou op. Ja, want ik moet dit knippen en plakken. Ja, we hebben 3 kwartier. Dit wie de vlog van Volker Messeling. Ontje mijn beste meisken. Ontje. En ben dan net weer bij jij. Ontje, mijn beste meisken. Ontje. En ben dan